Cultuuragenda. Met Reinier Eggen. RTV Parkstad. Van links naar rechts. Stel jullie even kort voor. Ik ben Mark Sterk en ik ben de voorzitter van het dialectverein De Wouwel. En daarnaast met de prachtige stem. Ik ben John van den Berg, oud-voorzitter van De Wouwel en nu nog actueel actief mitglied. En eremidlied, waar? Eremidlied, ja. Eremidlied, kijk. En ja, we dat net verzangen had, dan hadden we nu een probleem. Want die ganse stond wat van je een tour is uiteraard in het dialect. Want er steeds het geweldigs aan te komen. John, even over die plaat die van graad houden. Kodo Duze in Zanzenschriet. Kent ze daar nog even vertellen? Want dat wordt een klingelink eigenlijk nog die. Ja, in de jaren dat ik op een school werkte, die julpen. Doe het cabaret dongever. En bij een nummer ben ik ooit als Cupido verkleed als engel. Met piel en boor door de zaal gevlogen. En han op het publicum geschossen. En de liebe je daarin gebracht. Dat waren een beetje de gedanken. Ik word trouwens nog genau dezelfde figuur als wie u. Dus ja. Dat is een jans technisch probleem geweest. Ja, dat kunt we niet zeggen. Maar het had wel geklapt toen en dat is de hoofdzaak. Ja, ja. En dat was op het Sofianum, hoor. Ja. En ben er een nimmer kent, ja, nu ken er hem bestemd, ben voorhand, je zat Sofianum, John van den Berg. En wat tongs op het Sofianum, John? Ja, van alles. Ik ben als Duitsleraar begonnen. En toen kon rector je weer, jet jurscheren. En de laatste 10 jaar was ik rector van een grote school, voor alle scholen samen in het Heuveland. Nieswiller en Julpen bij Ja, en dat waren schon jaren. Dat was een jongen. Inmiddels natuurlijk gepensioneerd, hoor. Pensionada. Ja. En ja, goed, de John van den Berg is al dukkerboos in de studio geweest. En dan willen dat wat u gunt han. Mark, wat je voor de verhan. Even kort over. Ons eigen moederspraak over het Kerkhuisplat. En dat Kerkhuisplat brengen 4 uur op onze dialectavond van de 17 september. Niks te weg. En dan daarvoor voor eindelijk na een coronapauze ons weer met de lui onder hadden. U zit wel actief geweest in de coronatijd, hoor. U had u toch van uw beste kant losse kijken. Ja, voor handje zaten we voor de lui niet live kunnen begrüßen. Dan moeten we ons in losse vallen. En we zijn er met aangevangen dat we met Weihnachten een aantal Weihnachtsstukken voorgelezen hebben van Oesterkristal en die op Facebook hebben geplaatst. En zo de lui een vrolijke Weihnachten gewünscht hebben. Waar stond der Weihnachtsstal daar? Die stond op de kerk Calais. Dus dat was ganz praktisch, wenn ze bepaalde verbindingen had om dat te doen. Ja. Ja, en we zijn bij in die tijd ook een paar mooie weer. Bij Vierenschaat een keer weer. Ja. Bij de bejaarden waar. En ook op de Lupinerhof. Ja. Het stuk of uur gedragen. En toen kwam de vraag, wel er ook middels zingen. En dat durven we op dat moment, durven we dat niet. En toen hebben we wel gezegd, waarom zingen durven? Daar komen we terug met liedje in het Kerkhuisplat. En dan maken we die belofte voor op die manier met u samen Spaß te maken. Dus door dialectverein zin ik nog eens een keer in een tekenzengerverein werden. Dat weet ze nooit. Dat weet ze nooit, hoor. Ja, en dan net zo van Jezer had nog je gedaan, hoor. Ja, een van ons actieve meidjelieder. Ja. Ellie zijn wens wordt op een gegeven moment van kunnen we niet een spel uitbrengen. En zo is langzaam maar zeker dat memory-spel ontstaan. We houden al de moefelmetjer met de verschillende tekeningen erop. Wacht even, de moefelmetjer. Ja, voor die lui die niet jans heem zijn in het Kerkhuisplat, de pleesmet. Oh, de pleesmet. Wat ze op een deur slechts, damit ze niet er dus vol knoets. Ja. En van ons, die moefelmetjer, is ons memory-spel ontstaan. En nadat we in de Zeitung zijn komen, is er een richtige run opkomen. En bleek dat dat een Jode grif was. En dat het idee van het Ellie letterlijk Jood werd wordt. Sterker nog, ik ben op heiligavond, het 's morgens kroeg ik door dat een nieuwe zending in de loop van de middag zou komen. En het had me toen meteen gebeld, meneer, ze zullen komen. En toen ben ik ze gehoord. Ja, ik zei, het kost het in het rol, maar wat handvier gelachen die Weihnachtsdagen. Echt waar.
een leuk spel. Voor de lui die het nog niet kennen, leg nog even uit wat het is. Ja, een kwartierspel. Een memory-spel. Memory-spel, van alles 2. En die moet ze blinken drieën. En dan moet je erin zoeken. En wist, wenn ze dat met kenger deed, had je een probleem. Ja. Maar, en er stond schon woord op. Ja, Schlawiner bijvoorbeeld. Ja, dat is Schlawiner, ja. Wat is een Schlawiner? Leg even uit. Dat is een zwerver, zou de Hollanders zeggen. Ja. En een dakloze, kent ze ook zeggen. Ja. En een Schlawiner. Ja, een leuk spelletje voor de lui die nog niet hadden. Zijn ze trouwens nog verkrijgbaar, Jean? Ja. Ze zijn nog verkrijgbaar. Om te krijgen, ja. Teken dat Jodes en Jolen, hè? Dat ze Jod en Jolen hadden. Goed, nu naar de coronatijd worden je natuurlijk ook 2 jaar. Stel had je dat? 2, 3, 2 man. Ja, 2 jaar. Kijk, nu de laatste dialectavond is je weer van oktober 19. 2019, ja. Ja, daarna 20 kwam corona. Ja. Ik ga ons met jullie er toch eens hoe jij krijgen. Het wordt je live wouwen, maar voorhand via de computer je wouwelt. Via Teams is best wel je mogelijk. Ja. En voorhand dus op die manier je troffen. Niet iedereen wordt er even gelukkig met. Maar wat veel wichtiger wordt, voor kunden ons even zien, voor kunden met e-kallen. En voorhand zo ons contacten onderhouden. En vielleicht zijn er ook nog nieuwe dingen geboren in die tijd met Teams en zo. Ik bedoel, die gaan vereinigen, zie je? Die hadden een kinoventje door via Teams. Nee, ja, vonnetje door. Nee, zoiets een vonnetje, ja. Ze worden al voor dat voor alle nu op onze lijf ziet, dat medium kan je boeken. Dat alles werkt. Dat we worden vooral voor met. Dat alles werkt. En dan had ze nu eigenlijk de 40ste wouwelavond. Ja. 17 september, dames en heren. De 17 september. Zet hem in uw agenda. In het Staterhuis om 8 uur. De 17 september, de 40ste wouwelavond. En ja, daar had ik van je gezegd, er had 2 jaar niks kunnen doen. Nu moet er naar de studio komen, want iedereen moet weten wat daar hier gebeuren. Ja, voor zijn natuurlijk ganz vroeger. Voor handje zaad van, wen voor het tunt, dat dumper dat... in de aanvang van de september. Normaal zijn voor je wint rond maart onze oven te gaan. Maar voor wolen je woon waarom je het van ons los te huren. En handje zaad verwaren het erop. En het is ons besnoet zo gelukt. En door schon, dat je het wel het grootste compliment hebben. Die had een schöne programma in je zat. Het is van de Engzie. Ons eigen mietje lieder. Die stukken vuurlezen uit hun eigen geschichtes en je dichter. Maar voor zonder over de grens te jangen. Voor handje het nu vongen. Onder andere in Nijeharen, de Zeldervrouw die is met je schön muziek. Wie heeft het door op een of andere manier willen amuseren. Nog niet zoveel over het programma vertellen, hoor. Nog niet zoveel over het programma vertellen. Het is in ieder geval zo dat er laag en de troon immer erbij zijn. Want daar leven we op, daar zwerft het programma erop. Ja. En het gaat eentjes avonds natuurlijk. Maar ik heb eerst je kans aan de lui die voor eeladen hand. Jeste. Het Thea Franse oes is, weet hem. Goed met teksten. De Frans Hendricks, die maakt een kleine eenmansshow. En een one-man show. En een eenmansshow maakte. Je hebt van 20 minuten en zo. En dat op de typische manier van de Frans Hendricks. En vol met humor. Dan hand voor de Zeldervrouw is al je raadjes uit waar die komen spelen. Ja, vertel eens jij over die Zeldervrouw. Ja, is dit veel wat ze vertellen? Ja, vertel. Zijn heren zo wie vuur. Tenminste, zo wie ik een beetje bij mijn leeftijd past. Kijk, daar maak is natuurlijk nog een jong vuur. Maar die zijn het ouder. En ja, die nessen gewoon op de Zelder, proeven die en maken die hun programma. En dat junte avond zo een klengzaaltje, zo wie vuur dan eigenlijk gewoon staat, hoe ze zo niet zo geweldig groot. Klengzalen, de lui amuseren met ons moederspraak en ons moederspraakje. Want, als we eerlijk zien, kijk, dat Kerkruidsblad is natuurlijk eenmalig schon. Ze zeggen wel eens van de Limburgse dialecten, zijn dat de Chinezen. Oh, die ga je nog net gehoord. Ja, want ons spraak zit vol met klanken en melodieën. Daarom is de muziekconcours ook een keer groot uitgekomen. Voor hand, voor zit je bij de geboren met muziek. Ja. In de spraak. Ja.
Ja, dan weet ik ook waarom ik van muziek hoor. Maar goed, dat is wel geen angst. Die zingen over in het Neuenhagen. In het Neuenhagen, dat is zo'n moederspraak samen, Neuenhagen. Maar ze vingen het dus zo schön, ze genezen ook van Angelsprachen. En het Kirchhoffsblad is er natuurlijk eng van. Darf niet uitblijven. Nee. Ja? En wat ook natuurlijk het geval is, ik ben zelf aan het proeven met een tekst. Had een van het publicum had mij een idee aangebracht. Dat is schön. En dat idee, dat wordt qua inhoud, wordt dat dus eigenlijk al een beetje uitgewerkt. Maar ik heb door een literatuursausje eroverheen gemaakt. En dat werd op de oven gebracht. Het is vol met humor, vol met lachen. En ik hoop dat ik het zelf verdruig had. Ja, dat bij die vol met humor en vol met lachen en met het treuntje, dat zijn van die gewend. Dat kennen we. Ja. Ik denk net, dat loopt er genoeg van een rum, maar doe bezinnen van de bessere. Ja. Ja, en dan hadden we natuurlijk van de eheverein Jessie Spin. Jessie Spin Schlicher. Jessie Spin, bekend overigens van alle gedichten en sprachen die hij had je door op carnavalsvrijdagmorgen alle jaren lang met het Annietje samen was. Ja. Geweldig. En ze waren immer van de partij. Dat Jessie Spin dus. Ja. En het zwaster van het Annie Lennart, het Ellie Pluimen, dat je dichteren van het Annie-vuur dragen. En even kijken, door Schenk Strauve, die leest ook vuur uit eeuwwerk. Die had zo zing Jans bezongen, denk ik, ja, wel en het titel van de dingen. Sinterklaas, Weihnachtsman en Oosterhaas. Hoef ik meer nieuws te vertellen, hast du al een ahnung wat er zal joh. In ieder geval een avond, der eigenlijk wie het wasser door de zaal zal op en neer joh. Wonderbaar, lu moeten vooral gewoon genissen. Mark, voor dat programma doe wel eens uiteraard nog jij ervan zeggen, wat? Oh ja, het zijn natuurlijk niet alleen het gesproken woord wat een rol speelt. Wat natuurlijk ook wichtig is, daar is een stukje muziek bij. En we worden natuurlijk bij de Wouwel gewend aan de Jan Gouders, die dat 20 jaar lang gedaan had. Verhouden een leider, in deze geval een jouwe opvolger vonden. Dat was de Wilhelmus. Die kon even, die samstig niet. En de Willem Charlier van ons de Excelsior, de toneelverein Kirchhoff, die is erop ingesprongen. En wenn ze dat over het toneel haast, ja, voorhanden nog van de Vroezin op Spekkelterij, de andere toneelverein, daar hebben we de Gert bereid vonden om ook het lied en het klankverhaal te onderstreven en te kleuren. Dus wat dat door Gert weer anders. Door Gert Weerts natuurlijk. Dat moet even eens arbeiden, hoor. Dus ook die twee spelen een wesentliche rol in onze programma. Ja, wie schön is dat op zo'n 40ste Wouwelovend, wat eigenlijk tot 42e huid moeten zien, was John. Ja. Dat ze dan eigenlijk toch een beetje op de hengelgrond drijfrijnen verbindt met dialectverein der Wouwel, techniek van lied en klank door de Weers en door William Charlier op het keyboard. Ja, wie schön is dat? Applaus alvast voor die... Verblijven eng familie, waar eng grote familie. Eng grote familie. En wat ze samen kennst du, dat kan die geen afnemen. Want de mama had immer gezegd, het erven darf niet sterven. Ja, zo is dat. Ja, leuk. Zijn er trouwens nog kaarten te krijgen? Of is het al uitverkocht? Nee, het is er niet uitverkocht. Loester, het is, ik moet er eerlijk over zien. We houden immer 130 verkochte kaarten. En eerlijk gezegd, dus is een grote groep is voetgevallen in coronatijd. Weil Leute die gewoon niet meer zijn. Ja. En met andere woorden, hoffen we natuurlijk dat er nieuwe jongeren, nieuwe voor in de plaats komen. En vielleicht zijn er nu ook lui die jaar niet wisten dat het waren. En daarvoor willen we u even een beetje helpen, dat het een beetje duid werd. En lui die zeggen, nou alles wat je weer is, willen we ook nog eens richtig kunnen lachen. Dat is ook de zin der Sache. Wa? Ja, zeker. En voor te vuren lekker boebelen even, voor te vuren, voordat het begint. Dan is lekker dat geroezemoes in de zaal. Ja. Heerlijk.
Mark, een oproep doe als vuurzitzende. Wat zou studig kunnen bedenken waarom dat die lu naar de 40e Wouwelovend in het Staatenhuis moeten komen op 17 september? Und das ist ganz einfach. Wir müssen gewöhnen dafür sorgen, dass wir aktiv werden. Of wir auch wie wir in der Zeitung geschrieben haben, komm von die Bank af. Jank plat bij der Wouwel. En da kriegst du gewöhnen eine schöne Abend, der dich op de Laarspieren werkt, der dich ein Stückchen Gemütlichkeit bringt. En wenn ich das dann verbeng mit hetgeen wat nu in de media loopt, bijvoorbeeld op LE vanavond, was het verhouden van er is een groter interesse voor het dialect, dan zeg ik van, ja jonglu, komt ook luisteren naar de Wouwel en neem een stukje van ons moeders erven, neem dat erin mee en amuseer dich vooral, want dat is wichtig. Vergeet dadelijk misschien nog wel een leuk gedichtje horen of zo, was John, wa? Want daar hast du immer natuurlijk het bij dich. Ich habe het Jubiläum beschreven. John, lass komen. 42 Jahre en een Jubiläum. Man musste Feste vieren, wie sie wirklich fallen. Dat brauchen wir nicht zu lieren en er auch nicht over zu kallen. En wenn die Zahl nicht rund mir ist, en wir 42 Jahre bestünd, da wäre für uns fest gewiss, als ob wir 40 Jahre bestünd. Wir lassen uns nicht klein kriegen durch die Corona-Hex en sollen uns fest doch vieren, wir sind wie Jumi so flex. Der Herrjot hat es Zeit gemacht. Dat hat der Stelzmann uns all gesagt. Raul hat uns Spaß gebracht. En wer hou dat zoveel Jahre geleden gedaan? Ja, was ook klappen. Ja, zo'n schön beschrijven dat, ja, laten we maar zeggen, 42-jarig jubileum. Ja, war dat 42 jaar. Mark, du hast ook nog een klein stroof voor de kijkers en luisteraars. Ja, wie dat zo is, wenn man een jubileum viert, dan geht man ook even terug in de tijd. En een van de Gründungsmitglieder, der Louis Schotes, der hat ooit een wunderbaar gedicht geschreven, Mijn Muttersprache. En ik denk dat de vierde Strophe daraus ganz wichtig is, ons ook een boodschap mitzugeven. Darum lasst die Sprache auch nooit verschließen. Denn dann war alles für de Katz. Die Sprache, ze zou voor immer bießen, wie een splinter an die Herz. Ik denk dat der Louis Schotes in dat stukje van zijn gedicht genau de grondgedanken van der Wouwel gegeven had. Spreking Muttersprache en moeders erven, dat darf niet sterven. Ik had door Louis Schotes ook nog gekankt. Dus ja, wat hij allemaal schreef, geweldig. En hij, ja, kippenvel, Kim van der Vap. Resumé, mannen. Een geweldige, 40ste, eigenlijk 42ste, Wouwelovend, de 17 september, om 8 uur in het Staatenhuis. Met al die... door Mark Sterk zelf, het Annie Fransen, Ellie Plume, Annie Lennarts, Thea Fransen, Frans Hendricks, de Zuldervrung, Jesse Spin, Schenk Stroeve, Jean van den Berg natuurlijk. Ja, dat werd gewoon een knalovend. En wat zijn voor dat? Lu komt allemaal van die bank af. En jut naar dialect vooruit door de Wouwelovend tot 17 september. Mannen hebben voor alles gehad of moeten voor de Getrat zo volgen. Ja, dan kunnen ze de accu opladen, wa? En dan kunnen we hun bedanken dat ze door geweest zijn. En kunnen we zeggen, ja, dames en heren, bis over een jaar, de nieuwste avond. Ja, en denk vooral kal plat, en daar zijn we stolz op. Kijk, voor kal plat, en daar zijn we voor alle nu stolz op. Rest mij te zeggen, toi, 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 de 17 september met de 40e Wouwelovend. En rest mij te zeggen, dank voor de komst naar de studio. En adieu, wa. Adieu. En dank voor de inlading. Ja, jij door. Hoi.